Ja, van harte welkom bij aflevering 2 alweer van Even Genieten. Gewoon even muzikaal je gedachten verzetten. Deze keer hebben we in de studio Karin Hogendoorn en Jos Jongeling. Ja, en ik ben eigenlijk klaar voor het optreden en ik hoop jullie ook. Geniet. Swift, the rain won't live, it won't glow, the railing is frozen. Get your mind off winter time, cause you ain't going nowhere. Ooh-wee, ride me high, tomorrow's the day when bride's gonna come. Hold on, are we gonna fly down in the easy chair? Buy me a flute. Gunlit shoes, tailgazing substitutes. Strap yourself to a tree with roots, cause you ain't going nowhere. Ooh-wee, ride me high, tomorrow's the day the bride's gonna come. Hold on, are we gonna fly down in the easy chair? In. Morning came, morning went. So pack up your money and pick up your tent. Here we ain't going nowhere. Ooh-wee, ride me high. Tomorrow's the day the bride's gonna come. Ooh-wee, are we gonna fly down in the easy chair? Now Genghis Khan, he could not keep all his men supplied with sleep. So I climbed that hill no matter how steep. When we get up to it, ooh-wee, ride me high. Tomorrow's the day the bride's gonna come. Hold on, are we gonna fly down in the easy chair? Drink. If you smoke a cigarette, they'll be talking about your breath. In any town besides, there ain't no place to hide. Everywhere you go, you'll meet someone you know. You can't steal a kiss in any place like this. How the rumors do fly in a town this size.
Well, I had a fight with my girlfriend last night before the moon was down. It was all over town. How he made me cry, how I said goodbye. If it's true or not doesn't seem to count a lot. In a town this size, there ain't no place to hide. Everywhere you go, you meet someone you know. You can't steal a kiss in a place like this. How do rumors do fly in a town this size? In a town this size. In a town this size.
Lately I've been wondering what's going on. I've been here before, don't remember when. And every time we get to where we enter it, I feel my beliefs and hopes surrendering. But I know I'll be coming home soon. Yes, I know I'll be coming home soon. It's like the enemies that we are battling. I am nothing but a human alien, left with nothing else but to keep wandering. Down these bells while stopping my hands trembling. But I know I'll be coming home soon. Yes, I know I'll be coming home soon. With a soldier's eyes, with a soldier's eyes, with a soldier's eyes, with a soldier's eyes. I've seen inside the devil's dream where young men die, and graveyards open up around the mothers left to cry. I have seen the bleeding, I hate what we have done. Just like every other fool, I'll keep marching on. But I know I'll be coming home soon. Yes, I know I'll be coming home soon. With a soldier's eye, with a soldier's eyes, with a soldier's eyes, with a soldier's eyes. Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. I rode in town with silver spurs to jingle too. A song that I had only sang to just a few. She stole my silver spurs and let's spend some time, and I will give to you summer wine. Oh, summer wine. My eyes grew heavy and my lips, they could not speak. Tried to get up, but I couldn't find my feet. She reassured me with an unfamiliar line, and then she gave to me more summer wine. Oh, summer wine. My summer wine is really made from all these things. Take of your silver spurs and help me pass the time, and I will give to you more summer wine. Ooh, summer wine. When I woke up, sun was shining in my eyes. I
silver spurs were gone. My head fell twice its size. She took my silver spurs, a dollar and a dime, and left me grieving for summer wine. Oh, my summer wine. Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. She said, take it up your silver spurs and help me pass the time. And I will give to you summer wine. Oh, summer wine. Oh, summer wine. Dank je wel. Jos, Karin, fijn dat jullie er zijn vandaag. Vertel mij eens even, Jos, hoe ging het optreden vandaag? Dat moet je nou niet vragen. gewoon lekker. Er gebeuren altijd dingen waarvan je denkt, waarom gebeurt dat nou? Oh. Want dat gebeurt, zoals ik net zei, thuis nooit. Want ik moet daar kijken, sorry. Sorry, camera. Maakt niet uit. Maakt niet uit, dag camera. Thuis gebeurt het nooit, maar hier af en toe wel. Maar het is gewoon erg leuk om te doen. Jos, jij vertelde mij in het voorgesprek dat jullie een gelegenheidsduo zijn. Hoe is dat zo begonnen? Nou, dat klopt wel. We hebben elkaar ontmoet tijdens de folksessies in Ermelo. Dus een paar jaar geleden ben ik daarmee begonnen. Dat werd georganiseerd in een van de horecagelegenheden daar. En eerst was het om de twee maanden en later elke maand. En er kwamen steeds meer mensen en steeds meer muzikanten. En een van die muzikanten was Karin. En zij, ja toch? Ja. En ik was onder de indruk van haar stem, hoe ze de manier, hoe ze liedjes bracht en zo. Dus ja, en dan na een x-aantal keer samen spelen, dan kom je wat dichter bij elkaar. En zeg, hey, zouden we misschien wat samen kunnen doen? En eigenlijk heeft Karin toen gezegd, hey, laten we eens wat samen gaan doen. En toen ben ik gezwicht, moet ik zeggen. Ja, waarom klikt het zo goed tussen jullie, Jos? Waarom klikt het zo goed? Vooropgesteld dat het zo is natuurlijk. Ja, nou, maar laat ik hem visueel maken, hè, voor jullie. Hè. Ik zie jullie optreden, ik hoor jullie optreden en ik vind dat het klikt tussen jullie. Hoe komt dat? Ja, dat zal toch iets met Utrecht ook te maken hebben. En van daaruit, dat is zo, of het is niet zo. Hè? Ja, en de liefde voor de liedjes, weet je. We houden alle twee van folk-achtige muziek. Ja, waarom houden jullie daar zo van, Jos? Waarom? Ja. Nou, ik persoonlijk kan alleen voor mezelf praten in dit geval. Ik vind folk, dat zijn verhaaltjes. Ik noem het altijd met een mooi woord narratieve liedjes, weet je. Er zit een verhaal in. Het is niet alleen maar ik hou van jou en ik blijf je trouwen. Er zit ook heel veel geschiedenis in. En als je naar Ierse liedjes kijkt, gaat heel veel over die onderdrukking door de Engelsen in Ierland, weet je. Jarenlang, decennia lang is dat zo geweest. En dat interesseert me. Gewoon de geschiedenis interesseert me. Maar ook hoe ze dat dan op muziek zetten. Liedjes van maken. Schitterende liedjes van maken. Ja. En dat is overgewaaid ook weer naar Amerika natuurlijk. Toen al die Ieren daar naartoe gingen in de 19e eeuw. En die muziek hebben ze meegenomen. Samen met nog heel veel andere soorten muziek uit andere landen. En dat wordt dan folk of country getint. Een beetje blues, een beetje zydeco, een beetje Cajun. Allemaal dat soort muziek. En dat is gewoon leuk. Ja, als ik naar Karin luister, dan hoor ik die sound ook terug. Hè? Die hoor ik er echt in. Dat gevoel wat Jos omschrijft, Karin, geldt het voor jou ook? Ja, dat geldt zeker. Ja. Ja? Ja, maar dat is goed, hè? Dat mag. Ik wel beamen. Ja. Ja. Hey, Jos, jij zei dat je ook solo-artiest bent. En dat geldt voor Karin ook. Wat vind je leuker? Solo-artiest of samen met Karin zingen? Pas op wat je zegt, hè? Ja, dan gooi ik mijn toekomst mijn raam in. Tot nu toe was het elkaar heel erg leuk. Nee joh, het is alle twee leuk. Het hangt er helemaal vanaf. Het kan nog leuker worden. Ja, het kan nog leuker worden. We zijn nog aan het uitbreiden toch, Karin? Hier en daar nog wat dingen erbij doen. En het hangt ook een beetje vanaf waar je zit op zo'n moment. Je kan ergens alleen zitten en ontzettend naar je zin hebben. En dat kan met z'n tweeën misschien niet zo zijn. Gewoon door de omstandigheden. Maar het samenwerken, dat is gewoon ontzettend leuk om te doen. Overal. Dan heb ik eigenlijk nog een laatste vraag, Jos. Had je het vandaag naar je zin? Ik heb het reuze naar mijn zin, ja. Goed, vond ik het fijn dat jullie er vandaag waren. Fijn dat jullie mee wilden doen aan ons muzikaal programma. En misschien tot een volgende keer.